blijven belangrijk. Juist nu. Je ziet ze bij elke persconferentie in beeld staan. Handen wassen helpt enorm. Ventileer goed. Hoest en nies in je elleboog. Haal je vaccin of je boosterprik als je dat nog niet hebt gedaan. Afstand houden, mondkapjes, ook als het niet meer overal hoeft, blijft wel degelijk verstandig. U ziet hier rechtsonder ook de zelftest staan. Daar wil ik nog iets over zeggen. Ik ben ontzettend blij om te zien dat zoveel mensen zichzelf testen of laten testen. Omdat ze klachten hebben of omdat ze bij iemand op bezoek gaan. Dat verdient een groot compliment. Nederlanders nemen hun verantwoordelijkheid. En dat laat zien dat we na 2 heel moeilijke jaren nog steeds veel voor elkaar over hebben. Daarom ga ik met veel vertrouwen deze nieuwe fase in. Dank u wel. NOS. Meneer Kuipers, u zegt het land gaat weer open en als ik u zo hoor, dan is die pandemie zo goed als voorbij. Maar is dat wel zo? Nee, dank u wel. Ik wil dat graag nog een keer benadrukken. Ik deed dat in het begin ook al. Ik heb aangegeven, het aantal besmettingen is ontzettend hoog. De curve laat zien, het RIVM laat er vandaag ook, misschien zijn we net over de piek heen. Maar dan zijn de aantallen nog steeds heel hoog. En vandaar ook, bijna tot vervelens toe zou je zeggen, terwijl we open gaan, toch het nadruk op, wees nog steeds voorzichtig. Want de kans dat je ergens iemand tegenkomt die het virus bij zich draagt en overdraagt, is groot, is zeer reëel aanwezig. Dus we zijn er niet over. Nou heeft u de afgelopen tijd veel tegenstrijdige adviezen gekregen, zag ik. Het OMT wil eigenlijk dat u dat coronatoegangsbewijs nog even aanhoudt. En de politie zegt van als je nou gaat versoepelen, doe dan alles tegelijk. Dat maakt het makkelijker, ja. 's Avonds op straat. En u heeft nu gekozen voor stappen. Wat is de achterliggende gedachte daarbij? Ja, de gedachte is dat om te beginnen er een brede wens is, en we denken dat dat ook kan, gezien de huidige aantallen patiënten die zo ziek zijn dat ze hulp nodig hebben, de druk op de zorg, dat het mogelijk is om wel degelijk, ondanks de hoge besmettingen, versoepelend te nemen. Maar dat het ook daarbij wel verstandig is om dat in de tijd enigszins te faseren, zodanig dat op het moment dat je nog verder gaat, dat je dan toch lager in die besmettingen zit. Met andere woorden, we hebben de tijd nodig om op een lager niveau uit te komen voordat je vrijwel helemaal vrij gaat. Heeft u ook overwogen om te zeggen van nou, we doen gewoon vanaf nu alles weer open? Zeker. Maar dan moet u zich voorstellen dat er dan een hele reële kans is, en ook dat ziet u terugkomen in adviezen, onder andere van het OMT-inbreking, dat er dan een hele reële kans is dat we toch nog weer naar een nieuw hoogtepunt gaan met mogelijkerwijs ook grote druk op de zorg. En dat willen we echt voorkomen. Ik denk daarbij, en dat ziet u op veel plekken om u heen, hè, dat is in de zorg, maar ook op allerlei andere plekken, dat wat we ook op dit moment door geraakt worden, is te veel uitval van personeel op allerlei sectoren. Ja. Maar kunnen we er dan nu wel op vertrouwen dat die maatregelen ook echt voor langere tijd weg zijn? Nou, ik gaf dat ook wel aan, ik ben echt optimistisch. Optimistisch in de zin van, als je kijkt naar de combinatie van hoge besmettingen in de afgelopen periode, steeds verder oplopend, en het wegblijven van te grote aantallen mensen die hulp nodig hebben, dan is dat een gunstig teken. Dat komt allereerst door de mate van afweer die we nu opgebouwd hebben. Door vaccinatie en doorgemaakte infecties. En daarbij dan, in mindere mate ook nog, dat die Omicron-variant minder ziekmakend is. Dat betekent optimistisch, maar wel met ook een voorzichtigheid van het kan nog weer omhoog gaan. En ja, je moet ook altijd rekening mee houden dat er op enig moment ook nog weer een nieuwe variant kan komen. U houdt er rekening mee, maar u denkt niet dat we nog een keer zo'n persconferentie krijgen waarbij alles weer dicht gaat? Dat hoop ik absoluut met u dat dat niet gebeurt. Maar kun je het 100% garanderen? Nee, dat kunnen we niet. Je moet echt ook verder blijven kijken naar wanneer komt er eventueel bijvoorbeeld een nieuwe variant. Of wanneer neemt bijvoorbeeld de immuniteit onder kwetsbaren af. En moet je dan eventueel ook nadenken over een nieuwe boostcampagne. Ja. Etienne. Ja, daarop aansluitend, meneer Kuipers. Heeft u daar eigenlijk al scenario's voor die langere termijn? Voor als er nog een nieuwe variant zou komen? Wordt daar al over nagedacht? En... Ja, dank u wel. Ja, daar wordt over nagedacht. U hebt even eerder een brief heb ik gestuurd aan de Tweede Kamer over de resterende fase van deze winter. Hij is bijna achter ons met deze winter, noem het de lente.
Ondertussen zijn we ook bezig met gewoon de langere termijn aanpak van COVID en los daarvan ook met een vervolg voor pandemische paraatheid, mocht er in de toekomst een totaal andere infectie onze kant uitkomen. Dus ja, daar zijn we mee bezig. Ten aanzien van ook de adviezen eventueel van een RIVM en een gezondheidsraad over volgende vaccinatieronde heb ik ook aparte vragen uitgezet. Ja, veel mensen hebben daarin toch wel, blijkt eigenlijk al 2 jaar lang, behoefte aan duidelijkheid. Als het aantal besmettingen hier ligt, dan gaan we weer opschalen. Kunt u daar al wat over zeggen? Gaat het er zo uitzien? Ja. Gaan we die duidelijkheid krijgen? Ja, daar streven we wel naar, zodat het veel meer voorspelbaar is. Met even de insteek heel breed, dat wat we de afgelopen periode bewust gedaan hebben, is zeggen, dit is eigenlijk niet een kwestie alleen van de zorg en dan het stapsgewijs sluiten van bepaalde sectoren. Maar laten we zoeken, afhankelijk van de mate van infectiedruk, het aantal besmettingen, wat er in iedere verschillende sector kan, zodanig dat je zoveel mogelijk en zo lang mogelijk open blijft, maar toch op je eigen werk, in je eigen omgeving of in het uitgaansleven het aantal besmettingen, de kans op besmet raken, zo beperkt mogelijk laat. Dan adviseert het OMT ook om, als het aantal besmettingen flink gaat dalen, om niet meer iedereen zomaar te testen. Is dat ook iets dat u in wil laten gaan op die 25 februari, als we dus aan het dalen zijn? Ja, dank. Nee, nog niet op die 25 februari, maar op enig moment is het natuurlijk wel degelijk in lijn met het advies van het OMT zinvol om te kijken of je het testen voor iedereen weg kunt laten. Kijk, testen heeft 2 belangrijke doelen. De eerste is het zicht houden op het virus. Hoeveel besmettingen hebben we? Daar hoef je niet per se ieder individu voor te testen. Dat kun je ook met steekproeven en met rioolwatermetingen et cetera doen. En de tweede is voor het individu zelf, een persoon zelf, om geïnformeerd te zijn van ben ik besmet ja of nee. En dat betekent dan moet ik in isolatie ja of nee. Nou ja, ook daarvoor, dat doen mensen tegenwoordig in brede mate al met zelftesten zoals ik dat ook aangaf. Ja, maar wanneer verwacht u dan wel dat het advies niet meer is laat je testen? Daar hoop ik binnenkort op terug te komen. Kan ik nu nog geen tijdstip voor geven. Ja, dan toch nog heel tot even. Slot, Ja, tot slot, ter verduidelijking. Want het wordt mij nog steeds niet helemaal duidelijk waarom er nu. U maakt eigenlijk 2 versoepelingsstappen bekend, maar er zit heel korte tijd tussen. En u zegt, ja, dat moeten we doen, zodat het aantal besmettingen nog wat verder kan dalen. Maar is er dan nog überhaupt vraag of die tweede stap wel kan doorgaan? Stel, met andere woorden, het aantal besmettingen daalt niet of gaat weer stijgen. Kunt u dan nog zeggen, nou, die versoepeling van 25 februari, die laten we toch niet doorgaan? Ja, die versoepeling van 25 februari die gaat door. Maar dan begrijp ik niet helemaal, als u dat toch al zeker weet, waarom het dan niet gewoon al meteen allemaal kan? Omdat die hopelijk doorgaat op een moment dat het aantal besmettingen al verder gedaald is dan waar we nu zitten. En je dus wat dat betreft ook meer ruimte hebt. Maar daar hoopt u dan maar op, want dat weet u dus niet. Nee, dat weten we niet. Maar als we nu kijken naar de huidige berekeningen en het beloop van het aantal besmettingen. En RIVM wat daarmee ook een R-waarde uitrekent, wat de voorspelling is van wat we voor de komende periode kunnen verwachten. Dan gaan we daarvan uit. SBS. Ja, in aanvulling hierop, ik begreep, ik vraag me even af, gaat het nou om faceren? Want ik begreep zojuist van een voorlichter van het kabinet dat die stap op 25 februari, dat daarmee gewacht wordt, omdat het wettelijk geregeld moet worden. De Raad van State moet er nog naar kijken, de Kamer moet er nog iets naar vinden. Heeft het nog wel met de besmettingen te maken? Of is het gewoon een wettelijk ding wat geregeld moet worden? Nee, het heeft zeker met de besmettingen te maken. En u hebt helemaal gelijk. Stel dat wij het wel nu zouden aankondigen en allemaal los zouden willen laten. Stel dat. Dan kunnen we dat niet allemaal in één keer doen. Je hebt een week aankondiging nodig. Dus we hebben vorige week een pakket aangekondigd waar we advies op gevraagd hebben van het OMT. Dat gaan we nu vrijdag doorvoeren. En zo kondigen we nog iets aan voor wat we volgende week gaan doen. Maar ja, als u die grafiek laat zien, dan ziet het er goed uit met de besmettingen. Zeker, maar wat ik laat zien, daar ben ik ook heel erg blij mee. Maar dat is iets wat we vorige week nog niet hadden. Dus precies het antwoord wat ik zo net gaf is, we wachten gewoon op een verdere daling. Oké, is er een wetenschappelijke basis voor de inzet van 1G op 25 februari? Ja, die is er. En u hebt eerder de rapportage ook van de TU Delft gezien. Dat zeker bij het hele hoge aantal besmettingen wat we nu hebben, reduceert toch 1G de kans om besmet te raken. Eens te meer bij evenementen waar je met een hele grote aantal mensen bij elkaar bent. Maar geen vaste zitplaats meer hebt, geen mondkapje meer gebruikt en geen 1,5 meter afstand van elkaar houdt. Hoeveel scheelt het dan?
Ja, ik kan me niet in individuele percentages... Ik haal toch wel een belangrijk detail ook uit het OMT-advies. Want daaruit blijkt dat de TU Delft weer alle mogelijkheden heeft doorberekend. Maar weer in alleen die hele optimale situatie, dat 1G echt op heel veel plekken ook wordt ingezet. Ja, ik kan u daar helaas geen antwoord op geven, want ik heb geen hernieuwde berekeningen van de TU Delft Maar gezien. is dit dan weer natte vingerwerk? Het lijkt een beetje alsof u heeft gekeken naar de gereedschapskist, daar 1G zag liggen en dacht, hé, die hebben we nog niet gebruikt, laten we het nog even een keer proberen. Nee, laat ik dat dan ook even voor een algemeen publiek weghouden. Wat de wens om te beginnen terecht van iedereen is zo snel mogelijk, zoveel mogelijk zaken mogelijk maken. Dat doen we op het moment dat we net komen van een niveau van 80.000 besmettingen per dag. 80.000 per dag. Meer dan 500.000 in een week tijd. Dat zijn enorme aantallen. Op het moment dat je in zo'n setting hele grote aantallen mensen bij elkaar brengt, binnen, zonder 1,5 meter, zonder mondkapje en niet geplaceerd, is de kans dat je daar grote uitbraken krijgt zeer aanwezig. Kun je daar iets aan doen? Ja, daar kun je iets aan doen, maar dan moet je voor nu daar een coronatoegangsbewijs op inzetten. Of je moet vasthouden aan de evenementen niet doen. Of wel 1,5 meter, of wel geplaceerd, of wel een mondkapje. Alles bij elkaar. Maar u heeft dus geen wetenschappelijk onderzoek, recent onderzoek, dat aantoont 1G in deze variant. Anders dan de heeft zin. eerdere rapportage van de TU Delft, die destijds aangaf dat... Het is maar op een hele beperkte schaal dat het gebruikt wordt. Hè? Dus Zeker, maar dan Dus u heeft precies in de schaal waar mensen de grootste risico's lopen. Afrondend. nog één vraag over carnaval. U zei, ja, meid grote menigte bij carnaval. Maar dat is precies niet wat mensen willen doen, denk ik, met carnaval. Nou, mijn collega van Justitie heeft uitgebreid overleg gehad ook met het Veiligheidsberaad en ook met de burgemeesters van de carnavalsgemeentes. En die geven zelf al aan dat hele grote evenementen al stopgezet zijn. En dat het dus echt gaat om wel het vieren van carnaval, maar dan niet met hele grote evenementen binnen. Dat is dus al een belangrijke invulling eigenlijk van dat wat ik zo net genoemd heb. AD en aansluitend ANP. Wat is er gebeurd tussen afgelopen donderdag, denk ik, en vandaag, dat de coronapas ineens niet meer nodig is vanaf volgende week? Ja, wat er gebeurd is een beloop van besmettingen. En daarmee dus ook een setting die ons nog meer ruimte geeft. Ja, want u zei volgens mij op donderdag, die coronapas is eigenlijk, ik vind het niet fijn, maar die is nodig, hè, om alweer dingen te kunnen openen, naar cultuur, theater, restaurant te kunnen gaan. En nu kan die gewoon per 25 februari geschrapt worden. Dat is natuurlijk een heel groot contrast. Waar komt dat door, dat dat nu mogelijk is? Is dat een nieuwe berekening of is dat een nieuwe inzicht? Ja, zoals ik aangaf, zijn er geen nieuwe berekeningen, behalve dat wat u hier ziet. Alleen als u het even overal kijkt in de fasering, is dat wat we nu doen, is eigenlijk in lijn met wat ik ook de vorige 2 keer besproken heb. We kiezen ervoor om vrij snel grote stappen te maken, die we zo breed mogelijk inzetten. De eerste keer hebben we heel erg gefocust om, denk ik begrijpelijke reden, op onderwijs en op sport. En aanvullend op cultuur, uitgaansleven, etc. Ook met aanpassing van quarantaine en nu ook isolatieregels. Dat hebben we eerst gedaan, terwijl we die coronatoegangsbewijzen zo lang mogelijk nog ingezet hebben als enige mate van bescherming. En nu laten we ook dat gaan. Ja. Dat is achteraan in de rij. En mijn vraag is eigenlijk, waar komt die vandaan? Want ook in uw adviesaanvraag aan het OMT, zo kunnen we lezen, staat niet, beste OMT, wij willen van de coronapas af. Nee. Kan dat? Ja, dat komt klopt. een Dat beetje hebben we uit ook de niet lucht op die vallen. manier gevraagd. Nee. Kijk, je kunt het eigenlijk omdraaien. Als u vraagt van welke maatregelen houdt u nou na 25 februari nog overeind, dan zijn het eigenlijk maar 2 maatregelen die we echt opleggen. De ene is testen voor toegang bij grote evenementen. In de setting binnen, niet geplaceerd, geen mondkapje, geen 1,5 meter. Dat is 1. En de tweede is gebruik van mondkapjes in openbaar vervoer en op luchthavens. Dat heeft er alles mee te maken dat je daar en nog een zekere mate van bescherming moet bieden. En ja, eigenlijk iedereen, ook kwetsbaren, gebruik van moeten kunnen maken. En mensen wel met velen soms bij elkaar zitten in een coupé, et cetera. Dus dat zijn de 2 maatregelen die we overhouden. En de rest is
advies. Ja, nog een vraag over de risico's die u misschien wel of niet neemt. Had de ziekenhuisbaas Ernst Kuipers deze versoepelingen ook met vertrouwen tegemoet kunnen zien? Met andere woorden, carnaval op komst bleek in 2020 een perfect storm voor het coronavirus. Ja, ja. Ook het virus houdt wel van carnaval. Ja, je ziet me breed grijnzen, maar ook bij de baas Ernst Kuipers had dit met vertrouwen tegemoet gezien. Ja, dus het is niet dezelfde valkuil als te vroeg te veel versoepelen en later weer op de rem moeten. Dat vreest u niet? Nee, maar neem je een risico? Ja, we nemen wel degelijk een risico. Maar dat heeft er ook mee te maken dat er kan op enig moment een nieuwe variant binnenkomen. U weet ook van ook binnen de Omicron is er alweer een subvariant. En dat is het beeld wat we ondertussen 2 jaar lang gezien hebben. Ja. En wat ik wel eens eerder gezegd heb is hoe langer deze fase aanhoudt, hoe meer je gaat richting een beeld van dit is een bovenste luchtweginfectie en de meeste mensen zijn voldoende beschermd. Maar er is nog zeker geen garantie dat er toch niet een net zo snel verspreidend of nog sneller verspreidend, maar weer meer ziekmakende variant naar boven komt. En dat betekent dat op welke manier je het ook doet, dat je heel nauw moet blijven monitoren, bijvoorbeeld of er nieuwe varianten opduiken. Dat kan op allerlei manieren. Dat kan via het materiaal wat je van individuele patiënten verkrijgt of personen verkrijgt, maar dat kan ook bijvoorbeeld vanuit het rioolwater. ANP en aansluitend op 1. 1G wordt heel erg belangrijk straks. Is dat praktisch wel geregeld? Is er voldoende testcapaciteit? Is de techniek op orde? En zijn de regels duidelijk voor iedereen die daarmee moet werken? Ja, dank. Ja, er is voldoende capaciteit. Dit kan op nu afgenomen worden op meer dan 900 locaties in het hele land. En de capaciteit is meer dan 500.000 testen per dag. Wat daar nu van gebruikt wordt, is minder dan 10%. Dus voor de setting zoals ik hem benoemde, binnen, niet geplaceerd, et cetera. En dan meer dan 500 is er voldoende capaciteit. Dat geldt niet als je bijvoorbeeld zou zeggen, we gaan in alle carnavalsgemeenten iedereen die met carnaval deelneemt vragen om eerst zo'n test. Dat kan niet. Maar dan is er dus niet genoeg capaciteit eigenlijk. Nee, maar ik zeg, het geldt voor locaties met meer dan 500, binnen, ongeplaceerd, et cetera. Voor de meeste carnavalsituaties, zeker in de setting waar het nu bedoeld is, geldt dat niet. Er zijn natuurlijk ook nog allerlei praktische aspecten aan. Bijvoorbeeld dat er mensen op moeten toezien, moeten doen, hoe ze dat moeten organiseren. Ja, daar zijn mijn collega's ook met de betreffende sectoren al langere tijd uitgebreid mee over in gesprek. Ja. Is dat al rond of bent u daar nog mee bezig? Daar zijn mijn collega's mee bezig, maar dat is op tijd voor elkaar. Ik zit hier te kijken hoe een microfoonhengel letterlijk gebruikt wordt om een andere microfoon. Ik word afgeleid, maar dat kan de kijker niet zien. Ja, dat begrijp ik. Maar bijvoorbeeld mensen die recent positief getest zijn op het coronavirus, die zouden ook positief kunnen testen terwijl ze niet meer besmettelijk zijn. Dat soort praktische problemen, zijn die al verholpen? Nou, kijk, als mensen nog positief testen terwijl ze net klachten gehad hebben, maar wel buiten dat kan een issue zijn met een PCR-test. Veel minder, in mindere mate met een antigentest is mijn inschatting, maar dan komen we echt op de technische details wat ik onvoldoende van weet. Maar voor de overgrote deel, dit zijn goede testen en het is ingeregeld en we gebruiken ze al langere tijd. Hè. Ja, het gaat wel om 1,5 miljoen mensen of zo die recent positief getest zijn. Het risico bestaat wel dat een enorme groep... Zeker. Ja. Dat zou kunnen. Maar nogmaals, ik kan deze technische details niet bevestigen. Dan moeten ze echt navragen bij het RIVM. Tot slot. Wat doet u voor kwetsbare mensen? Ja, wat ik om te beginnen al aangaf, dat klinkt een beetje voor de bühne, maar dat bedoel ik absoluut niet voor de bühne. Is dat ik aangeef dat dit wat voor hun een zorgelijke periode kan zijn. Want wij openen in sterke mate. We hebben te maken al enige tijd met een hoog aantal besmettingen. Dus dat betekent om te beginnen dat ik het hier 2 keer maar met nadruk heb benoemd. Dat ik ook mensen oproep van wees voorzichtig. En als je omgaat met kwetsbaren, wees ook extra voorzichtig. Bescherm ook hen. En dat kun je op allerlei manieren doen. En dat kun je bijvoorbeeld ook doen door een zelftest te doen op het moment dat je op bezoek gaat. Dat kunnen mensen natuurlijk ook doen door zelf de drukte te vermijden op het moment dat ze of een winkel bezoeken of iets anders. Maar het is een gezamenlijke verantwoordelijkheid. Niet alleen van de kwetsbaren, maar ook van hun omgeving. Op 1 en aansluitend nu.nl. Ja, u zegt het is niet alleen de verantwoordelijkheid van die kwetsbare mensen. Iedereen moet daaraan meedoen. Maar in een volle supermarkt kan ik niet herkennen of de mevrouw die naast mij bij het diepvriesvak staat, of die kwetsbaar is of niet. Nee.
Nee, nou misschien kunt u iets zien om te beginnen aan de leeftijd en een inschatting maken, want leeftijd is een factor, maar voor de rest kunt u dat inderdaad niet. Dan past, waar ik toe opriep, het is niet een opgelegde verplichting meer, maar wel een advies. Van daar waar 1,5 meter en niet mogelijk is, wees dan voorzichtig, draag eventueel een mondkapje, et cetera. Ja. Ik zie dat om mijzelf heen ook gebeuren. Ook op locaties waar het op dit moment niet verplicht is, zie ik toch mensen mondkapjes gebruiken. Stel nu dat de ondernemers zeggen, ja, ik vind dat ik wil graag voor kwetsbare mensen een veilige plek zijn. Bij mij is het mondkapje toch verplicht. Mag dat wat u betreft? Winkels mogen op zich van alles afspreken, maar het is niet een verplichting op zich. En het coronatoegangsbewijs? Zouden mensen daar nog om mogen vragen? Nou, dat is een situatie waarbij we gebruiken de coronatoegangsbewijzen niet meer. Dus dat betekent ook dat je daar een lastige situatie krijgt als mensen op zich al niet zich daarvoor laten testen. Je kunt je laten testen voor toegang tot een hele grote locatie met meer dan 500 mensen. Maar anders dan dat, nee. Nee. Dus we zetten het daar niet voor in. Nee, maar de QR-code-app, die moeten mensen wel, die blijft nog bestaan, toch? Voor als mensen Ja, willen reizen zeker. naar het buitenland. Zeker, daar heb je hem voor nodig. Dus dan, en die termijnen met die dagen, hoe lang een herstelbewijs geldig blijft, dat Verandert blijft allemaal niks aan. hetzelfde. Verandert niets aan. Nu.nl, Telegraaf en dan sluit het Nieuwsuur. Meneer Kuipers, nog steeds kan een groot deel van de ziekenhuizen de kritiek planbare zorg niet aan. Als het nou zo blijft, want het aantal reguliere ziekenhuisbedden blijft natuurlijk wel bezet, 1500, de kleine 1500 op dit moment. Als het nou zo blijft, is het dan denkbaar dat er dan toch weer maatregelen komen om die uitgestelde zorg weg te werken? Ja, op dit moment hebben de ziekenhuizen vooral een probleem met uitval van personeel. U refereert aan de meest recente gegevens van de Nederlandse Zorgautoriteit. Ook daar kwamen weer getallen van 10% of voor veel zorginstellingen al zelfs hogere aantallen van uitval van personeel. Door tal van redenen, maar allereerst ook gewoon doordat ook onder hen logischerwijs, net als voor iedere Nederlander, corona veel voorkomt. En ze dus dan in isolatie zitten. Dus dat is de allereerste issue en dat is niet het aantal patiënten wat nu in de ziekenhuis ligt. Gelukkig is het desalniettemin zo dat de Nederlandse Zorgautoriteit gestaag enige verbetering laat zien, ook in deze situatie zelfs, enige verbetering laat zien van de mate waarin die kritiek planbare zorg wel doorgang kan vinden. Ja, u maakt zich daar dus op dit moment geen zorgen over, dat dat nog steeds redelijk hoog is en die achterstand er nog wel is? Nee, daar maak ik me op dit moment geen zorgen over. Wat wel zo is dat de Nederlandse Zorgautoriteit blijft dat monitoren. En blijft natuurlijk heel nauw meekijken naar die ontwikkeling. Iets anders. We zagen gisteren weer een rapport of een advies eigenlijk van de Gezondheidsraad over onder andere jongeren die best wel veel last hebben van de coronacrisis. En daar best wel lang last van blijven houden ook. Ja. Wat is nou, de experts hebben het over een mentale pandemie waar we eigenlijk nu pas aan beginnen. Wat gaat het kabinet eigenlijk voor deze groep mensen doen? Ja, een van de belangrijkste dingen die we doen, en dat is ook een reden dat ik er de vorige keer en overigens nu ook korte aandacht aan heb besteed, want ik herken dit helemaal, is zorgen dat we zoveel mogelijk open kunnen blijven en daarbij ook de situaties die voor jongeren het meest relevant zijn, zoveel mogelijk prioriteren. We hebben helemaal in de eerste versoepeling bewust daarmee zoveel mogelijk gedaan voor het onderwijs om te beginnen. Verder is het Sociaal Cultureel Planbureau, kijkt hier continu naar. En ook die gegevens worden met ons gedeeld. En daar komen soms ook adviezen uit voort om specifieke dingen te doen. Maar het zijn natuurlijk ook jongeren die al problemen hebben en die houden. Dus inderdaad, ik snap natuurlijk dat als je de samenleving openhoudt, dat jongeren daar veel aan hebben. Of eigenlijk, daar hebben natuurlijk iedereen, veel mensen hebben daar wat aan. Maar als je al problemen hebt, gaan die daarmee niet weg. Dus hoe kun je die mensen beter maken eigenlijk, is dan de vraag. Ja, dat is even iets wat losstaat van de coronapandemie. Maar wel een gevolg daarvan is. Voor een deel wel, ja. En dat heb ik ook aangegeven de vorige keer en nu nog een keer benoemd bewust. Ik heb eerder een keer een plaatje laten zien, ook met gegevens van het Sociaal en Cultureel Planbureau over de mate van eenzaamheid onder jongeren. Ik heb het benoemd, 2 op de 3 jongeren die gevoelens van eenzaamheid aangaf. En dat is in de afgelopen periode nog niet minder geworden. Nee. Tot slot, welke argumenten liggen er straks nou ten grondslag om de coronapas toch weer in te voeren? Waar wordt dan naar gekeken? Dan blijft hetzelfde. Eén natuurlijk even, het staat of valt met een wettelijke grondslag altijd. De tweede is de proportionaliteit, hangt van de situatie af.
Laat ik even in algemene zin zeggen dat onze insteek is in de afgelopen periode, in de afgelopen weken en nu en ook in de toekomst geweest, kunnen we nou zoeken naar mogelijkheden waarbij je zo lang mogelijk en zoveel mogelijk open bent over de volle breedte van de maatschappij. Niet een specifieke sector wel of een andere sector niet. Laat ik even benoemen. Evenementensector is nu in de afgelopen 2 jaar buitengewoon hard getroffen. Ongelooflijk langdurig dicht. Je probeert naar iets eerder ook cultuur. En dan lijkt het bijna alsof wij daar bepaalde prioriteringen doen, wat absoluut niet het geval is. Maar dat zijn wel de keuzes die gemaakt zijn vanwege druk. Nou, wat we naar zoeken is naar mogelijkheden om, en dat raakt een van de eerdere vragen die ik kreeg, kun je nou afhankelijk van de mate van besmettingen over de volle breedte gewoon bepaalde maatregelen treffen die zoveel mogelijk een dempend effect hebben op de besmettingen. Nou, dan kunt u denken aan voor het onderwijs optimale ventilatie. In bepaalde setting, afhankelijk van het aantal, wel een gebruik van een mondkapje op het moment dat je rondloopt. Adviezen voor thuiswerken, maar nou, ga zo verder. Zonder dat we direct zeggen als eerste, de evenementensector bijvoorbeeld gaat als laatste open en als eerste weer dicht. Ja, misschien tot slot hoor. Maar het is mij dan niet helemaal duidelijk waar dan naar wordt gekeken. Want u heeft het over hoge besmettingen. Maar ja, als die besmettingen niet leiden tot veel ziekenhuisopnames, dan is dat geen reden om die coronapas weer van stal te halen, toch? Nee, maar als ze leiden tot heel veel uitval van personeel en we daardoor problemen krijgen, dan kan dat wel een factor zijn. Ja, oké. Telegraaf. Ja. Meneer Kuipers, er verandert nu natuurlijk heel veel aan de reisadviezen en buitenlandbeleid. Maar hoe zit dat met mensen die nu naar Nederland komen van buiten de EU? Geldt daar nog een testverplichting voor? Daar geldt een testverplichting voor als ze Nederland inkomen. Dan moeten ze een recente antigentest of een PCR-test hebben. Ja. En waarom is dat? Omdat we toch zeker de kans op het inbrengen van nieuwe varianten etc. zo klein mogelijk willen houden. Wordt die data dan gebruikt om sequencing te doen of zo? Of om te kijken of daar nieuwe varianten tussen zitten? Nee, mensen moeten zich van tevoren laten testen. En als ze positief testen, komen ze het vliegtuig bijvoorbeeld niet in. Oké, maar dat is toch best wel een groot contrast met alles hier loslaten, inclusief testen, coronapas, alles. Toch best vreemd dat je dan als je van buiten komt toch wel weer moet testen. Ja, andersom voor veel landen gebeurt hetzelfde natuurlijk op zich. Binnen de EU laat ik dat eventjes apart benoemen, gelden andere regels. Geldt het digitale corona-certificaat. Dat zijn op dit moment de internationale regels zoals we ze nu hanteren. Oké. En er is natuurlijk best wel een grote discrepantie tussen ons nu en sommige andere landen, bijvoorbeeld waar 2G nog wordt gehanteerd of vaccinatieplicht. Wat gebeurt er nu op Europees niveau om die dingen toch wat meer gelijk te trekken met elkaar? Ja, dank. Ik heb vorige week een overleg gehad met mijn Europese collega's. En we hebben allereerst logischerwijs even de beelden en de situatie in ieder land vergelijken. Waar zit je precies in een bepaalde curve? En hoe zit het met maatregelen? En hoe zit het met vaccinatie en booststatus? En dan zie je, we doen vaak de vergelijkingen, u doet het terecht ook, veel de vergelijking met alle internationale landen. En het is goed als je de collega's spreekt om eens even het totale plaatje te horen, omdat al die factoren natuurlijk allemaal met elkaar te maken hebben. En een van de onderwerpen die ik nadrukkelijk ingebracht heb is, kunnen we nou zorgen dat we in ieder land zoveel mogelijk vasthouden aan dat wat er op Europees niveau afgesproken is ten aanzien van toegangsbewijs. Nou, dat blijkt een streven wat wel gedeeld wordt, maar wat afhankelijk van het land soms op lokaal niveau, bijvoorbeeld in een federale staat op provincieniveau, zeg ik maar even, geregeld wordt. Dus dat is voor een landelijke minister niet altijd even gemakkelijk, maar dat is wel iets wat we naartoe moeten. Nu is bijvoorbeeld de termijn waarop je vaccinatie en boost geldig is als een groen vinkje voor je coronatoegangsbewijs verschilt per Europees land. Een aantal hanteren net als wij de Europees afgesproken regels, maar sommige landen hanteren ook veel kortere termijnen dan dat. En daar hebben Nederlanders die naar die landen toe willen, hebben daar last van. Nieuwsuur, NRC en dan sluit met BNR.
Ik heb nog even een vraag over kwetsbare personen en groepen. In het OMT-advies stond dat kwetsbare personen meer eigen verantwoordelijkheid moeten nemen om zichzelf te beschermen. Het beschermen van kwetsbare personen was juist altijd een van de doelen om maatregelen te nemen. Is hiermee dan dit doel losgelaten? Nee. Alleen wat we eerder ook in een brief aan de Kamer al wel gezegd hebben, is dat gebruik van zorg en toegang tot zorg, maar ook sociaal-maatschappelijk en andere aspecten gewoon gelijkgestelde doelen zijn. En in de huidige setting blijft dat, tenzij je echt zou sturen op alleen maar het aantal besmettingen en niet op al die andere factoren, dan moet je nog steeds heel strak vasthouden aan maatregelen. Maar als je kijkt naar allerlei andere factoren, zoals bijvoorbeeld het aantal mensen wat zo ziek wordt dat ze hulp nodig hebben, dan is die noodzaak op dit moment weg, zoals ik in een van die plaatjes liet zien. Maar hoe snel, stel er komt een nieuwe variant, hoe snel kan je dan ingrijpen om die kwetsbare personen te beschermen en niet gelijk over te gaan op lockdown-achtige maatregelen? Ja, op zich zou dat kunnen, afhankelijk even van wat de variant is en wat hij doet en wat de gegevens ook uit het buitenland zijn, door bijvoorbeeld snel een boostvaccinatie aan te bieden. Ik ga nu even het hypothetische in. Het is niet iets wat we morgen gaan doen. Maar dat kan. Je kunt ook andere voorzorgsmaatregelen treffen, zoals specifieke toegang, zoals we het eerder ook wel eens hadden, bepaalde winkeltijden. Je kunt allerlei factoren verzinnen. Maar dat is niet de factoren die we nu toepassen. Ja, maar is hiermee ook de stap naar lockdown-achtige maatregelen groter geworden? Is die drempel ook hoger geworden? Wat we echt willen is dat we daar zoveel mogelijk van wegblijven. Dat hebben we nu 2 jaar lang gezien en gedaan. En we weten wat de impact is. Ik refereer nog maar even aan de discussie die we zo net hebben gehad over de jongeren. Dit heeft een lange termijn impact en voor velen is die groot. Dus dat proberen we te voorkomen. Maar daarom benadruk ik ook zo dat het daarmee echt een factor wordt van ons allemaal. En ik heb bijvoorbeeld regelmatig gehoord dat mensen zeggen, oh maar in mijn omgeving, ik noem geen specifieke voorbeeld, maar in mijn omgeving is de kans op besmetting heel klein. En mijn antwoord is dan als je puur kijkt naar bron- en contactonderzoek en andere dingen, dan lijkt het erop alsof de besmettingskans het hoogst is bij je thuis. Maar al die infecties thuis, die zijn ergens van meegebracht. En dat geldt dus ook voor het thuis van kwetsbare mensen. Die nemen het ergens van mee en wat dat betreft moeten we daar gezamenlijk voor zorgen. Ja. Is er ook in de komende maanden, want we gaan richting lente, zomer, wat moet er nou gebeuren om ook echt weer klaar te staan voor komende winter? Om inderdaad niet snel weer in zo'n lockdown terecht te komen. Ja, veelheid aan factoren. Ik ga ze niet allemaal benoemen, maar één is, zo net al wel benoemd, we moeten overeind houden een vorm van monitoring van het aantal besmettingen en de opkomst van eventuele nieuwe varianten. Daar hoort ook bij een continu nauw overleg internationaal. Dat gebeurt ook op allerlei manieren. Onder andere via de WHO. Je wilt in de gaten houden, komt er ergens iets nieuws. En daar waar die als eerste opkomt, wil je zo snel mogelijk informatie over hoe ziekmakend, beschermt een vaccin, tot hoe lang daarna, beschermt een vroegere infectie, wat is de kans op ziekenhuisopname, etc. Dus monitor. Een tweede is het klaarstaan en beschikbaar hebben, zo nodig, van boostvaccins. Het zijn vaccins wat we al gebruiken, dan wel eventuele nieuwe als die beschikbaar komen. Dat moet je idealiter ook zo kunnen inrichten, dat zeker voor die kwetsbaren waar u het over hebt, dat je dat met een korte aankondiging ook in een korte periode kunt toedienen. Hoe lang? Weken. Een maand. Dat zou ook betekenen, als je dat doet, dat je minder vastzit aan die hele specifieke leeftijdsgebonden uitnodiging. Eerst dat geboortejaar en dan dat geboortejaar, et cetera. Dat kan natuurlijk niet als er een situatie ontstaat waarbij je zegt, iedereen in de populatie, iedereen van 12 jaar en ouder of iedereen van 18 jaar en ouder moet allemaal een boost. Dan zit je aan een langere termijn. Maar stel dat je bijvoorbeeld op enig moment in een situatie zit waarbij je zegt, voor nu is het eerst voor, ik noem even een fictieve leeftijd en een betrekking op mezelf, boven de 60 en alles daarboven, dan moet dat mogelijk zijn om dat in een veel kortere periode te doen. En dan kun je dus ook sneller reageren. Nou, los daarvan, en dan wordt het lang antwoord en dan stop ik, maar los daarvan komen we bij die maatregelen waarvan je zegt, per sector ben je er dan klaar voor om toch te zorgen dat het aantal besmettingen, terwijl de sector gewoon doordraait.
het onderwijs of de sport of de horeca, etc., dat je het aantal besmettingen daar laag houdt. En voor de zorg zelf gaat het om optimalisatie van de coördinatie per regio, maar ook om de optimalisatie van capaciteit. Te beginnen per regio met daar waar de zwakste schakel zit. Nieuwsuur afrondend. Nou, misschien wel één vraag. Zegt u daarmee ook dat bijvoorbeeld sectoren zelf ook meer verantwoordelijkheid krijgen om zichzelf in te richten tegen corona? Ook financieel? Ook financieel, daar ga ik niet over. Maar neem wel de eigen verantwoordelijkheid. Het is niet wachten. Niemand wil meer van, er zijn nu zoveel besmettingen, dus. Nee, dan is eerst de vraag, en wat kunt u zelf doen? En wat we ondertussen gezien en gehoord hebben, is dat er op allerlei plekken ontzettend veel mogelijk is. Wetende dat dat virus niet meer weggaat en wetende dat er een reële kans is dat er op een gegeven moment weer een nieuwe variant komt. En dat het dan ook maar zo kan zijn dat mensen toch weer minder beschermd zijn. NRC? Ja, meneer Kuipers, heb ik u goed begrepen als ik zeg dat het beschermen van de kwetsbaren nu niet meer de verantwoordelijkheid is van de overheid, maar van de samenleving? Dat het onze gemeenschappelijke verantwoordelijkheid is. Maar niet meer van de overheid is? Dat het onze gemeenschappelijke verantwoordelijkheid is. Dus ook van een overheid, maar ook van het individu en ook van de omgeving. En dus van ons allemaal. Hè? En dat betekent dus ook, sorry dat ik toch ene ding, maar dat betekent dus ook dat voor mensen om te zeggen, goh, maar ik ken niet, het is niet mijn ouders of mijn grootouders. Dus ik heb nergens last van. Iedereen die deelneemt aan de maatschappij, die komt op een gegeven moment, het voorbeeld werd zo net al genoemd in de supermarkt, maar iedereen komt mensen tegen. Je kunt het niet alleen aan de leeftijd aflezen, die kwetsbaarder zijn en toch meer last kunnen hebben van. En wat dat betreft is het iets gezamenlijks. U stuurde vorige week een nieuwe aanpak naar de Kamer voor de komende maanden. Ja. En daar stonden nieuwe doelen in voor het coronabeleid. En het viel me op dat het beschermen van de kwetsbaren niet meer een van die doelen is. Zou dat niet juist een van de hoofddoelen moeten zijn in een tijd waarin maatregelen worden losgelaten, terwijl de aantallen besmettingen nog heel erg hoog zijn? Ja, maar dan betrekt u kwetsbaren op een hele nauwe manier. Hè. Wat nadrukkelijk als een doel stond, als een van de twee, is toegang tot zorg. Wat ik zojuist ook genoemd heb, is dat we in de afgelopen 2 jaar gezien hebben, en net kreeg ik er ook nog een vraag over, terecht, dat op het moment dat wij focussen en grote aantallen patiënten met COVID zien, dat dat ook een enorme impact heeft gehad voor tal van andere mensen die zorg nodig hebben. En dat waren soms mensen waarvan je ogenschijnlijk zou zeggen, nou, de aandoening zelf, het is niet zo erg als iemand langer wacht. Maar dan moet u zich voorstellen dat voor heel veel van dat soort patiënten die impact wel degelijk groot is. Stelt u zich voor, bijvoorbeeld als iemand een indicatie heeft voor een nieuwe heup, dan denken wij allemaal, ja, of dat nou binnen 6 weken gebeurt of binnen 8 weken of binnen 3 maanden of binnen 6 maanden. Maar patiënten die in een stadium zitten dat ze een nieuwe heup hebben, regelmatig gewoon, zijn ze ernstig belemmerd in hun dagelijkse activiteiten. En daarmee is langer wachten heeft echt een forse impact en een belasting. Nou, en dat geldt nog eens een keer meer voor patiënten die een diagnose hebben waarbij ze een hartoperatie moeten ondergaan, een behandeling voor kanker en heel veel andere factoren. En ook die kwamen in het gedrang. Maar het beschermen van kwetsbaren is volgens mij niet de zorg toegankelijk houden. Maar er zijn heel veel mensen. Je hebt bijvoorbeeld een paar 100.000 mensen die zijn immuun gecompromitteerd. Hè? Die, dat vaccin dat werkt niet zo zoals het zou moeten werken. Die mensen die willen eigenlijk een zo laag mogelijke kans om besmet te raken. En niet dat de zorg voor hun toegankelijk is. Ja, zeker. En dat willen wij ook. Hè. Dat kun je dus op allerlei manieren doen. Dat betekent ook, terugkomend op een vorige vraag, kijken wanneer bijvoorbeeld het aanbieden van een nieuwe boostvaccinatie zinvol is. En tegelijkertijd zijn er ontzettend veel andere situaties en andere mensen die ook geraakt worden door het beleid. Dus je kunt niet focussen enkel en alleen op het aantal besmettingen zo laag houden dat het aantal kwetsbaren een hele lage kans heeft op besmetting. Daar moeten we nu andere dingen voor inzetten. We hebben het zo net gehad over de impact die het de afgelopen periode gehad heeft op jongeren. Niet degene die de meeste kans hebben op een IC-opname als ze COVID krijgen, maar wel degene die door het beleid heel erg geraakt zijn. Als u mij nou vraagt, als je de klok terugdraait, zou je in die situatie weer hetzelfde moeten doen? Ja. Op het moment dat je in een situatie zit met
Hele grote aantallen, het is bijna carnaval, we hebben het er net over gehad. We hebben allemaal de beelden van carnaval van 2 jaar geleden nog voor ogen. Dat betekende dat je in zo'n setting zoals toen, en we hebben later nog een paar van dat soort golven gehad, dat je eigenlijk niet anders kon dan hele grote maatregelen nemen. Maar de impact op veel mensen is groot. Dus als we het hebben over kwetsbaren in de zin van risico op een ernstige beloop van COVID, als ze geïnfecteerd raken, dan hebt u helemaal gelijk. En wat ik er bewust bij benoem, is dat er ook tal van anderen zijn die kwetsbaar zijn, maar dan op een andere manier. En wat wij proberen, is om dat te wegen en te proberen om een oplossing te vinden die zoveel mogelijk recht doet aan iedereen. Dan nog iets anders. U zei dat u hoopt dat 25 februari het aantal besmettingen nog wat lager ligt, zodat de samenleving nog wat verder open kan. Nu schrijft het OMT in het advies dat zij ervan uitgaan dat het virus eigenlijk alleen maar sneller rond zal gaan naar aanleiding van de versoepelingen van komende vrijdag. Is het dan eigenlijk wel reëel om te denken dat het aantal besmettingen de 25e daadwerkelijk lager is? Het kan weer omhoog gaan met de huidige versoepeling, maar de R-waarde op dit moment voor de afgelopen periode lag nu onder de 1. Dat is gunstig. We zitten in een dalend traject. En wat het OMT daarmee ook aangeeft is dat op het moment dat het daalt, het OMT was eerder nog van op de piek of over, het RIVM komt nu met een stapje verder, dan biedt dat de mogelijkheid om te versoepelen. En die mogelijkheid die grijpen wij met beide handen aan. En wat als het aantal besmettingen de 25e toch hoger ligt? Hè? Dat ziet het OMT toch als een reële mogelijkheid? Ja, ik heb zo net al aangegeven dat de maatregelen van de 25e, de versoepelingen, die gaan door. BNR. Ja, meneer Kuipers. Ja, sorry. Gaat u de sectoren die u 1G oplegt compenseren? Of vindt u dat een ondernemersrisico? Ik ga niet even over compensatie. Dat is echt iets voor mijn collega van Economische Zaken. Daar ga ik niet over. Dus daar kan ik geen antwoord op geven. Maar u had het eerder over corona is een ondernemersrisico. Gaat dat nu al in? Of is dat misschien voor als we van 1G af zijn? Nou, je moet het in die zin, kijk, waar wij op dit moment voor kiezen is, wat zijn de mogelijkheden om zo snel mogelijk, zoveel mogelijk open te gaan? Zo snel mogelijk, zoveel mogelijk open. Ja, waar men dan voor kiest is, ook voor grote locaties, toch het volledige aantal mensen wat men kan accommoderen toe te laten. En niet te placeren en geen mondkapje en geen 1,5 meter. Als dat de voorkeur heeft en je wilt toch nog uitbraken daar voorkomen, dan moet je iets anders doen. Het alternatief is het omdraaien en zeggen, nou, we houden tot nu toe vast aan placeren, 1,5 meter, dus niet het volledig gebruik van je capaciteit. Dat kan ook, maar dat is een benadering waar de meesten van zullen zeggen, nou, dat liever niet. Ik hoor in Den Haag ook dat het een politieke deal zou zijn. Dus u houdt het coronatoegangsbewijs in de ijskast. En de pro-1G-partijen die krijgen dus een testsamenleving. Klopt dat? Nee. Want morgen is een coronadebat. En dan krijgt u misschien een kamermeerderheid voor ook deze 1G-maatregel die u eigenlijk niet echt onderbouwt met cijfers. Ja, laten we even kijken, want u noemt dit een testsamenleving. Hè? Ik val wat in herhaling, maar laten we even benoemen. Dit geldt voor mensen die een evenement willen bezoeken na volgende week vrijdag, waar meer dan 500 mensen komen en waar ze niet geplaceerd zijn en geen afstand kunnen houden en geen mondkapje hoeven te dragen. Dat is echt iets anders dan een testsamenleving. Gaat u morgen wel onderbouwen met cijfers? Nee, ik ga u echt hier nu niet een getal noemen. Ik heb geen nieuwe gegevens, ik heb geen ander TU Delft rapport. Oké, nog even over het OMT, dat gaat verdwijnen hè, binnenkort. Ik dacht al over 2 weken. En komen er dan economen in, vroeg ik me af. Mensen als Klaas Knolt of andere slimme mensen. Het OMT is onafhankelijk. Mensen zitten er ook op persoonlijke titel in, dus ik ga niet over de samenstelling van het OMT. Maar klopt het dat het ophoudt, zoals het nu is? Het OMT hadden we al voor COVID en we hebben het nog steeds. Ja. En gaat u wel meer economen uitnodigen? Ik ga niet over de samenstelling van het OMT. Afrondend voor BNR. Goed, dank u wel. Nou, ik hoop nog steeds op cijfers, maar ja.
Ik ga het onderzoek er nog eens bij pakken. Ja, Volgens mij heel staat er goed. wel echt dat je dus dat 1G vooral werkt als je het breed invoert op meerdere plekken. En nu heb je toch dat mensen naar een café gaan en aan de bar hangen en dat het overal is. En dat je, dat je toch kijk, eigenlijk niet kunt tegenhouden natuurlijk, die besmettingen. En En- bovendien zie je niks in de ziekenhuizen. Nee. En die 1G die is in die specifieke setting, waar zoveel mensen in zo'n omstandigheid bij elkaar komen, is de kans op grote uitbraken heel groot. En daar wil je in deze fase wat aan doen. Daarbij prioriterend dat we wel zoveel mogelijk en zo snel mogelijk open willen. Dank voor uw komst en nog een hele fijne avond. Mooi, dank. Ja.